Ik zoek eigenlijk iemand die een ridder is en toch geen ridder is. Rode ruiters besprongen me. Maar ze hebben niet gevonden wat ze zochten. Ik ben geen ridder. Open je hart. We zijn op de helft. Deze brief is voor de koning van Unauwe. Als je maar onthoudt dat wanneer je tegen het kwaad strijdt, je zelf nog niet goed bent. Goed en kwaad zijn elkaars vijanden. En ze kunnen dicht naast elkaar liggen. Hak hem zijn vinger af, haast! Ik kan je ook wel dit geven. Je hebt de verkeerde. Noord en Zuid sluiten een pact. Biak. Biak. Biak, spuug uit. Dankjewel. Pas op voor Sullivan. Pax. Pax.